De partijen CDA, Bergendal, GroenLinks-Bergendal, de Groesbeekse Volkspartij GVP en Polderbreed Breed hebben dinsdagavond het collegeprogramma en de portefeuilleverdeling bekendgemaakt en ondertekend. De vier partijen vormen de nieuwe coalitie in de gemeente Bergendal. Het collegeakkoord draagt de naam Duurzaam verder bouwen. Het nieuwe college wil vol in blijven zetten op het beleid dat de afgelopen drie jaar is gevoerd na de fusie van Millingen, Utbergen en Groesbeek. Het college wil meer ingaan zetten op raadscommunicatie om de gemeenteraad zichtbaarder en toegankelijker te maken. Daardoor zal burgerparticipatie, een belangrijk thema voor de fracties, laagdrempeliger worden.